kom omdat jij daar liep. Ja. Die wagen ziet jou ineens. Weet en die gaat vol op de rem. Ik stond er zo ver vanaf, ja. Hè? Nou, je staat nu heel netjes. Hoi, je loopt mee? Ja. Oké, top. Veilig dat je hier bent. Oké, nou gezellig man. Top. Oh, gewoon een kop koffie hier. Ik ben nu op een gamingbeurs. Dit is op dit moment volgens mij het grootste gamingbeurs van Nederland. Ja, je zag het al een beetje. Gezellig, leuk. En nou, ik voel me wel een beetje tjatchi, zeg je dat toch? Tjatchi. Ik heb gewoon een eigen beveiliger. Wow, yo. Wow, zelfs een bar, bro. Gooi dan een bar. Yo, yo, yo. Veel bonen. Shout-out cappuccino. Ik weet je wat ik wel haat, zeg maar, van die mensen die dan hun eten krijgen en dan gewoon het eerste wat ze doen is, oh, dankjewel, dankjewel. En dat ze dan helemaal proberen te perfectioneren hoe dat eten op de foto moet. Dan denk ik, bro, dat hoeft voor mij echt niet. Ik doe gewoon, yo, terwijl ik vreet, doe ik gewoon zo foto. Het hoeft allemaal niet, als het mooi is, betekent niet dat het meteen ook op de foto moet of zo. Snap je? Ik vind dat zo gek. Het leuke is, ik ben door jou denk ik zo verliefd. Nee, je lult ook. Nee, dat zeg je alleen maar omdat hij draait. Nee. Zeg het nog één keer dan. Zeg het nog één keer. De Kingdom, kijk ik. Oh ja, ja. Nu doe ik zelfs een survival met hem dan. Oh ja. Dus wij hebben wel... gewoon jullie, we hebben het gewoon klakkeloos gedankt. Ja, we gaan nu naar meet and greet. Een uur ongeveer, geloof ik. Dus ik ben heel erg benieuwd of er überhaupt mensen staan. Nou, wat leuk. Geluk, nou, groetjes aan de zoon dan. Jeetje man, wat eng dit allemaal hier. Maar cool hoor. Bro, wat ben je aan het doen, gast? Bro, ik ben aan het snipen. Heb je hier nou nog een sportverslag te doen of zo? Wat gebeurt hier? Niet normaal, man. Bro, keihard. Keihard, man. Dit is echt gruwelijk. Mag ik eens voelen? Ja, tuurlijk. Ja? Wat? Oh, je hebt ook nog een kleine. Yo, dit is gruwelijk. Mag ik deze vasthouden voor de foto? Yeah! Genial. Cool, alsjeblieft. Met je bussimulator. Met welke? Bussimulator, weet je wel. Ja, goed. Ja? Ik ben nu aan het sparen voor een stuur. Oh, joh. Ja, lijkt me wel leuk. Ja, pak maar, rustig aan. Ik had niet eens gezegd pak maar hij pakt hem al. Maar goed. Oké. Maar waar komt oma vandaan? Van Leuven, België. Oh, België? Leuven. Oh ja. En welke game speel je? Mag ik je zeggen? Ja. Oké. Okay. Ik niet, maar met een kleinzoon, die kijkt mee. Oh, wat leuk. Ja, dat is wel de leeftijd die gemiddeld mijn video's kijkt. Word je niet een beetje bang van dat grote water wat steeds dichter bij jou komt in de rij? Bro, niet normaal, gast. Wat is dit? Dit is een shark. Dat is een van League of Legends, ik weet niet of je dat kent, videogame. Ja, 100, ja, tuurlijk. Ja. Oh, ik kijk hier al sinds Rust en zo, sinds Minecraft Rust, met QC, chest shaken. Keihard, bro. Maakt niet uit, man. Maar wat is dit? Van welke is het van Jinx? Ja, Jinx. Hey, bro, ik ken mijn games, hè? Hey, fucking sick. Ik heb League keihard gespeeld, man. Ja? Ja, ik was altijd Shen. Real gamers. Wat gruwelijk, man. Soms is er gewoon met zulke meet and greets en dingen is er gewoon heel weinig tijd. Maar dat is vervelend, want ik wil, dat klinkt heel stom, maar ik wil iedereen wil ik eigenlijk ontmoeten die mij wil ontmoeten. Maar soms daar gewoon niet genoeg tijd voor, want nu eigenlijk ben ik al klaar. Maar soms willen ze bepaalde filmpjes of willen ze, weet ik veel, een zusje die ziek is, die eigenlijk wilde komen en nu niet meer kan komen. Ja bro, wat is de moeite dat ik even 10 seconden, yo, hey, shout-out je zusje. Dus dat soort dingen wil ik even dan nu snel doen. Want eigenlijk, podium op. Ik moet zometeen podium op. Dat vind ik spannend man, ik moet zometeen podium op. Ik weet niet wat ik moet doen. Deze video is speciaal voor jou, Chan. Ik weet met wie ik sta. Dit is jouw ridder op het paard. Vriendje, ik ben het vriendje van. Ja, maar ik zeg toch ridder op het paard? Oh. Je bent toch de ridder op het paard? Je bent de soldaat, je bent de koning. Je bent... Ja, dat klopt. Ja, toch? Ja, dat dacht ik. Ik moet jou gelijk gaan filmen van Milan. Ja, hè, want hij heeft niet genoeg views, hè? Zijn kanaal is daaiende. Neem allemaal een sub. Maar ik moet even... Komt een man bij de dokter.
En Milan is simulator cringe nerd van de wereld. En ik speel eigenlijk alleen Call of Duty, man. Dus ja. Zo zegt hij dit. Nee. Bro, dit was een quiz over games en dan moet je zeg maar gewoon veel weten over games. Ik weet gewoon niet heel veel over games, man. Ik bedoel, er werd gevraagd wat is de ontwikkelaar van Pietje dit, Pietje Puk dat. Bro, weet ik veel. Ik speel de game. Laat mij niet dingen weten, laat mij gewoon dingen spelen en dan komt het goed. Maar ik ben geen laatste geworden, dus dat is wel een ding. Kom, kijk wat ik zie, kijk wat ik zie. Of vertel ik hoe die pellen lopen? Heb jij maar een pellen lopen? Het is mijn moment. Doei hè, lelijk. Doei. Nee, ook nee, zo bedoel ik niet. Ik bedoel gewoon... Goed, ja. Pak jou je podcast. Ja. Moet even naartoe. Ja? Hi, ik heb je wel vragen. Ja, hallo. Wat is dit? Chocobo. Chocobo? Van wat? Hi, vind je van mijn bus? Mooie bus, man. Vind je hem mooi? Zeker. Vind je de kleur ook mooi? Zeker. Echt? Ik vind hem echt koud en lelijk, hoor. Serieus? Ja. Vind je echt mooi deze kleur? Hoeveel is zo'n bus? 64.000. Ik ga met hem racen, hiernaast. Oh, hij wint! Ah, nee, hij wint! Oh. Kijk nou, collega. We hebben dezelfde bus. Wat een tombus! Ik vond die kleur wel mooier, eigenlijk, dan deze. Maar ja, wie ben ik?